Een goedemorgen allemaal. Nou, zoals jullie kunnen zien staan hier spullen van me klaar. Ik ga weer aan een roadtrip beginnen, oftewel mijn vakantie. Dit jaar ga ik richting Scandinavië. Ik rijd vandaag richting Duitsland. Dan naar Denemarken, Zweden en Noorwegen. En vanaf Noorwegen pak ik weer de veerboot terug richting Duitsland. Ik ga mijn spullen verder klaarmaken, mijn motor klaarzetten en dan gaan we vertrekken. Veel plezier allemaal met kijken naar deze nieuwe vakantievlog van mij. Nou, de motor staat zo klaar. Inpakken is gebeurd. De laatste dingetjes en dan let's go! Even tijd om te lunchen hier in Dedemshaard. Net geluncht in Dedemshaard. Nou weer door op naar Duitsland. Zo, ondertussen al bij Emmen aanbeland. Dus we gaan zo de grens over naar Duitsland. Dan denk ik is het nog een uur of 2 rijden. Even een mooie parkeerplaats hier, even rust. Dus dan gaan we zo weer door.
Hallo allemaal, nou aanbeland in Kloppenburg in Duitsland. Leuke rit gehad vandaag. Vanuit Enkhuizen ben ik weer alles binnendoor gereden. Ik probeer ook deze reis weer de snelwegen zoveel mogelijk te vermijden. Vanuit Enkhuizen Lelydijk over naar Lelystad. Via Dronten, Kampen, Hasselt, de Lichtmis naar Coevorden. Daar zo'n beetje richting Emmen en de grens over. En zo nog meer binnendoor richting Kloppenburg waar ik nu ben aangekomen. Leuk ritje, vooral in Duitsland weer veel over het platteland gereden. Morgen ga ik vanuit hier naar Hamburg. Dan blijf ik 2 nachten in Hamburg slapen en dan gaan we onder andere naar Mini World. Dus ik zou zeggen, tot morgen.